Goedemorgen. Hallo. Nou, dit is voor ons het laatste moment van onze kraak hier. Vandaag worden we eruit gezet. En dat willen we niet. Dus we blijven. Niemand kan er straks nog in of uit. Nee, het is zometeen helemaal potdicht. En het vereist de speciale troepen van de politie om ons hieruit te halen. Dat was finishing touch. Heb ik hier nog een emmer witte verf om er overheen te gooien. Dat mochten ze door de deur heen komen. Dan heb ik dan toch wel de politie zwijnen zoals ik ze het liefst heb. Namelijk met een kleurtje. Ontruiming, dat is niet leuk. Dat gaat altijd over dingen die je directe omgeving aangaan. Je raakt je huis kwijt. Dat is niet zomaar wat. En het is in het geval dat je ervoor kiest om in een pand te blijven zitten, heb je daar vaak een goede reden voor. In dit geval omdat ze het willen teruggeven aan de criminelen en dat wij daar niet mee eens zijn. Bravo dubbel 0, bravo dubbel 0 af. Voor dubbel 0 de 5CK roepen. En dan wil ik nou de 5CK opluisteren voor de bravo dubbel 0 af. Hij gaat er nog lang duren, denk je? Nou, ik denk dat het nu binnen een half uurtje dat het hele circus wel komt voorrijden. Waarom? Ja, we horen over de scanner allemaal berichten dat ze ons in de gaten houden. En voor zover als wij het zien zijn alle panden op de lijst nu afgewerkt. Behalve die van ons. Serieus blijven. Het is geen flauwekul natuurlijk, zo'n actie als vandaag. Nee, het begint vooral dat lange wachten een beetje melig te worden. Hey, Koen? Ja. Dat is vandaag nog een beetje een bijzondere dag voor jou. Hou op, man. Wegwijzen. Nee, wat is... Maar kun je vertellen welke dag het is, Koen? Nee. Maar je bent nog jarig vandaag? Was rondom kraken, ja. Iedereen is een keer jarig per jaar. Nou, gefeliciteerd nog, hè? Ja, bedankt. Ik doe het ook voor andere mensen. Ik doe het ook voor de andere krakers. En ook voor de huurders die het lastig hebben in deze tijden. En volgens mij is dat waar het om gaat. Hey Koer. Ja? Is dit nou de meest merkwaardige verjaardag die jij ooit hebt gevierd? Hey, maar waarom wil je nou niet over hebben, over je verjaardag? Ach. Bescheidenheid van de kraken, toch? Ja. Vind je het niet fijn dat je jarig bent? Ik vind het heerlijk omdat ik jarig ben, maar ik ben vandaag gewoon met andere dingen bezig. Verstella aangaf dat zij de intentie... Nou, ik denk dat het nu wel echt gaat gebeuren. Ze zijn nog net klaar bij de Bullendijkstraat. Ja. En dan hoorde ik net over de scanner dat de stoet de Van Wouwstraat inrijdt. Dat is weer om de hoek, dus ik begin ook wel een beetje zenuwachtig te worden. Juist in deze tijd is het hard nodig dat mensen opkomen voor de woonweg. Hard nodig dat mensen zeggen dat het genoeg is geweest met het geen woonweg als je weinig geld hebt. Daar zijn jullie het vast ook oneens. Maar welke politie heeft niet zo snelle woning gevonden in Amsterdam? Dat u het pand in de Palatarenstraat en dat je 137 verlaat. Kruik het door! Ik ben een beetje gespannen, maar ik ben niet bang. Want ik weet dat ik gelijk heb. En die kunnen me gewoon gestolen worden op dit moment. Ze kunnen me komen halen. Thank you.
zitten beneden zo'n beetje te kijken van, nou, moeilijk. Misschien vinden ze ons hier snel, misschien niet. Goed. Hé, hey, ik spreek je over een paar dagen, of ik weet niet wanneer. Ik hou van je. Dag, liefje. Hallo. Nog meer personen?